outro programa de Jasabra. Agora nós estamos com Justin Carolas e com Dencho Narciso. Bom ministro para nós. É ganho de futebol. Nada na corso agora aqui relacionado com Feyenoord campo que toma lugar de 8 para 12 de julho. Que mas como eu digo daí, nós sabe por baixo tem chance para mais jovem para participar, nós lá em Sadi não bem aqui, mas nada bem se ter um tour de aqui para relacionar com o acampamento. Justin, Dencho, bom menino. Thanks for having us. Dos jovens, abai Holanda idade relativamente jovem. Segundo me posan tur dos abai merca também plus Holanda. Correcto. Tem futebol. Sempre tem futebol? Sim, com escola. Com escola. Sim. Sim. Conta-me algo de você mesmo. Lá nós começamos com o Dencho. Dencho, como bingo a beland in futebol? Eigenlijk veel jongs af aan eigenlijk mee majorna abonnement in baseball. Pero eigenlijk después de un par de anos maar bis com baseball não te copa mesmo, mas me para muito quieto, me tem muito energia. Dus eigenlijk me bij honga bala, Jay maar bij honga bala de Victory Boys. Después de Victory Boys honga bala in Skerpenberg. E eigenlijk toen me coach na tabi samen sa boting hopi talento, sempre me tava kijken in seleção na também nacional, ticker só foi UG3. E ja, después maar bij Wegerijno, in een Wegerijno, maar waardoor die scout eigenlijk, Jamie bij Holanda, we ongebal naar Holanda, we ongebal naar Sparta. E después de Sparta, maar bij Amerika, também bij Ongebala. Mga dingen die dos division Amerika. E después de sei, maar die bij Holanda back, e bij zie comi studio. Daar met din sport, zo ja, zijn met die bieden, maar sport eigenlijk mijn uitlaatklep, ja. Sport ado na mijn hobby. Dus ja, door middel die sport ik doe naar back time na mijn comunidade. Agora que quanto aí botin caba tem futebol de forma aqui. Denk voetbal mis ou aqui jogando bala, uma bala foi me quanto aí 7 aí ongeveer. Foi que vai começar. Foi que vai começar uma bala, dus met die 20 plus aí então uma bala. E comi 21 aí maar stop de uma bala. Jamie Bier coach Messora, dus wat je met die 10 plus 10 ay ongeveer ta coach, maar kom je prepareer naar een amateurclub, die een amateurclub maar bij FC Utrecht, komt daar met een profclub en naam coach U8 dos ay U10 e depois de FC Utrecht maar bij Feyenoord, je wacht met die 5 ay tatana Feyenoord, maar coach U9 dos ay U10 dos anos e esse seizoen que eu tenho met bij coach U11. Dus met die 8 anos de coach eigenlijk profissional naar Holanda. Pero você está com Feyenoord, so bota coach riba bom mesmo também, bota bo própria escola também. Sim. Feyenoord met als eigenlijk deze man zit met trabalho e den banen die Feyenoord met die mes voetbalschool. En toen kom je voetbalschool met eigenlijk haar reporten naar pemoets naar amateurs. Koeken haar je les eigenlijk die een prof. Jamie Cure en dan tamen zeg maar paar make step die amateurs bij prof tamen zeg maar. Dus bijvoorbeeld zo maar casa. Casa. Was zo met daar nos que tá casa eigenlijk paar ja tool moet je zeg maar. Dus maakt niet uit je background, quanto aiboting zeg maar. Nos que tá casa paar toerende en nos que ajuda eigenlijk Torin para make a step eigenlijk die amateurvoetbal bij profvoetbal. Zeker nos meta. Contame digo. Não, mas quanto tempo acaba na Holanda? 4 anos. Quanto tempo de futebol? Também foi seguido. Da 5, 6 anos começou a futebol. Vamos até com 17 na Rochelle. Depois vai Merca. Porque não jaartje. Depois echt stoppen zo ja. School com futebol werd te veel. Anterior maar echt focus op mijn school, maar de mannen zijn wel coach de voetbal, dus we moeten trainen een club de voetbal, dus we moeten constant bezig met sport. Depois maar ja, bij Holanda, we moeten een amateurclub, maar trainen in misschien 2 anos, depois we moeten 3 anos Feyenoord gaan. 3 anos Feyenoord. Ja, dus uiteindelijk allebei echt leren. Meestal paar keer niet meer, vooral door ja, in COVID en zo, dus echt bij leren, maar ja, hopelijk mas ay. En den bana met de Danish namin gusto voetbalschool. Riba ja domingo.
Ando acaba com escola, sim, acaba com estudar. Sim, Mas vai em direção de deporte também? Sim, mas estudei Sport Management. Na Tampa, Florida. Ok. Ja, dus echt ook met dat keren ding sport. Dus uiteindelijk en met dat keren loop ik keren pas sempre in sport aan met ding banen zijn meeting hondo comer uma met negocie negócio nós tem pelota soccer store kuda lugar kuda binnen coi futebol nós tem veld de futebol nessa linha padel banen também nessa linha dus tu com nós assim nós deporte Santa Drumi sonha deporte correcto pues uiteindelijk met dat keren deporte é algo que hasta inimigo lo vira amigo eigenlijk orbo de mesmo team orbo das deporte eta tres união também ora hulano ora corso boda mira com gente pueblo tu rene unie dus met keer deporte kan er voor veel gewoon zorgen veel blijdschap zorgen ook combin voetbal de uma entrevista mas entendeu bisa voetbal tá é deporte de mais grande sim sim assim né sim a mim tá bias sowieso so me estão pero em princípio minha tata me primeiro regalo a mim do mal futebol dus uiteindelijk ja maar koe voetbal ondanks mijn primo dan bijvoorbeeld zit nog aan baseball bijvoorbeeld Coco Valentin het nog aan baseball dus hoop in família nog baseball feit chiquito minha tata não sou mal futebol então mas sim com futebol gewoon dus te sei malando com ele em casa mas sim já domingo do futebol nós estava estudando futebol estudando sport das Barça sim então sei futebol eu bastante na copa e Feyenoord camp para mim com nosso papel de BC como Santa Mira é futebol para nós hobby não de coisa tem possibilidade para não Sowieso, zeg maar. Nós mesmo uma bala na Corsau e nós sabemos quanto potencial tem na Corsau, nós sabemos que o Corsau tem hobby, talento e eigenlijk is nós sabemos Corsau eigenlijk com Feyenoord e nós sabemos eigenlijk gewoon trainen dat na kantoor best na van hey sempre we staan de maanden nos Canada, we staan de maanden nos Amerika, we staan de maanden nos Zuid-Afrika, Litouwen. Pero eigenlijk zeg maar nos que bij Corsau, paso em nangta met hobby talento, nos um gabal, nos piba na Corsau, nos ku talento tem para nos sobra. O aqui que we staan com baseball eigenlijk, so baseball tá met hobby profs eigenlijk. E esse nos que logra também com vegebala, paso nos ku por e Jay eigenlijk nanga doen nos een chance die bibis oké, we staan in hobby vertrouwen eigenlijk dingen kamp na Corsau, lagen nos bij se ai e o aqui da tra e se da tra ai zeg maar nos que eigenlijk firma contract com besang pa komende 5 tot 10 jaar zeg maar nos bin Corsau bin eigenlijk hase kamp aan de plus scout ja minimaal of dois bij Holanda kunnen e o aconanta logra na Holanda também. Ben bosan eigenlijk de jabi agora aqui para porta que da abrir. Eigenlijk ja nós abrir portas mas nós abrir porta sim e uma dona meste jabi eigenlijk zeg maar maar yang também zeg maar hende de departamento internacional também de Binkersau dus também welke kwaliteit je kamp welke kwaliteit je uma dona welke kwaliteit je trainers lang lokaal kunt beïnvloeden aan de etappe piste van hey ze tien potentiaal van onze organisatie kan naar eigenlijk aankomende volgens ons aankomende tientallen jaren eigenlijk nog organisatie kan zijn zo nog keer eigenlijk patoer ai minimaal door die zo bij Holanda i logra hopelijk zeg maar ibir een role model eigenlijk para a seguinte generations não. Sim, você está tomando lugar muito tique, não tá só de, pode ter mais tanto que é parte de Rubenão que tá agora de scout para beisebol, pero não assina tanto para futebol. Ja. Tá roupa tique. Eigenlijk mis die maneira, maar de baseball tá tem Andrew Jones que tá um role model pe uma dona de baseball, sama e abre porta e tem que bala sama messe tá tem role model die Corsau eigenlijk kuta abre porta pe generation lá também mira van hey me tongando bala e me por logra me por bira prof também maar ook al woon ik op Curaçao me bira prof na Holanda maar e nós que abre e porta para e pro me hunga do bira e Roma nós que tá e role model die como coach nós que abre e porta zeg maar e nós que guia e hobby na die Corsau eigenlijk para compra bira prof na Holanda. O você turdo está você uma bala na futebol na Holanda Europa e também é parte na América.
tem uma diferença de futebol na Europa com na América? Ja, de diferença está hoop grande. Orma sal ik er zo bij Holanda. Mitaba mentalmente super sterk, fisicamente super sterk, pero technisch, tactisch. Mitaba hoopie atrás. Na mezelf, zeg maar, technisch, tactisch, zeg maar, ben ik op het niveau van een speler van onder 14. Dus eigenlijk 5 jaar atrás. Passou ja, na questão minócia com por bij com bala of zo, zeg maar. Dus technisch, tactisch, minócia hobby, pero mentalmente, fysiekmente, conditioneel, zeg maar, zie je dat super bon eigenlijk. Dus eigenlijk het grootste verschil naar Amerika, naar focus hobby, zeg maar, die fisicamente, mentalmente, naar die hobby passion, en naar Europa, dan maar technisch, tactisch, zeg maar, naar de focus vanaf de onder 7 tot en met de onder 12, dat techniek zo wat aan, ja. Dus techniek zo wat aan, zeg maar. Dus balgevoel, fijne techniek, grove techniek, dus alles. Toekomst komt als ribon training, dat puur gericht, zeg maar, pak komt bij ballen. Dus maar nee, kon ballen bing die haalt, die bal met een stuit, zonder stuit, zeg maar. Boppet dominai ballen. Ja, ook wat combineren dos. Is zeg maar, mi perfecte hongador, dat aan hongador, zeg maar, goed hobby techniek, tactisch goed, zeg maar, pero também mentalmente bom e fisicamente bom, zeg maar. Dus aan combinar een mundo die Europa plus een mundo die Amerika eigenlijk honto. Ja. Justin Abo, qua atarebo mas. Parte de Amerika of Europa? Como futbolista, me devisa, ja, Europa uiteindelijk pas op. Mensen kozen naar Amerika, miljoenen, dat in MLB, dat in NBA, dat is miljoenen in voetbal, dat in Europa. Dus uiteindelijk enang, bom mensen que midi, bom mensen. Pero qua mentalidad y físicamente quiere decir que Europa tiene técnica, pero Norte-América, Zuid-América, Caribe tiene física. De lo que nós estamos mirando hoje tem time profissional também, quando anda pensando que maneira de antes técnica, me tá treino fe, hoje tem o just dos. Dus me tá batia de morro, que bota vira técnico com vaardig. Pero me não possível correr 90 mil largo, me não possível sprint, me não possível ter longen die cabai, me não possível ter coisas que nós na corso bijvoorbeeld Zuid-Amerika tem uit nature. En mentaliteit que ora me sub um veld, me tem milhão cubo. Bom não trabalha cá, mas eu ainda best chat que me foda. É mentalidade, logo nós está na tema no lá straat mentalidade de caia é honger gewoon, bom não tô como impossível. Eu vou mirando o hobby team profissional ook dat bijeen richting Italië. Waar ik woonde, team nationaal te openen die Colo of mijn achtergrond. Frans, ja, mee. Frans, ja, achtergrond die Afrika. Ja, dat is een mini-Afrika gewoon een stijl. Correct. Dus pas zo, dan zag ik het techniek mee pas zien hebben. Dat is dat nada, basta minha genoeg tempo de mo, bota bem capte. Pero core duro, física, mentalidade, não tem coisa como me assim é fácil. Então se você tem de natureza, basta me trabalhar mais fácil. Como trainer seguro. Então nós também estamos aqui menos, nos técnico, nos assim é, bobo mira minha uma dogo minha técnica, me assim é, sei. Pero a mentalidade, ora eu vega bira apertar, vooral in finale en zo, corbo, niet te maken com o stadion, druk, dit en dat. Mentalidade, põe, é uma, é sunco a gana, uiteindelijk varia a mentalidade. Quem tá a pizza spaghetti, of quem tá queda com a mentalidade van me também ganabo, me também dit, me também dat. Dus, segundo me, ora boa que futebol europeu comparar com esse nós bandi Latinoamérica, América na aqui, botar reparar Ancha, na minha agressividade. Na Holland is het zeg maar naar Zuid-Amerika, qua Amerika zeg maar, dan denk je overlevingsdrang zeg maar. Hun doen er echt alles aan om te winnen zeg maar. En is de koers eigenlijk hoe nog zijn die vader dit je naar Hollanders. Hollanders toekomst worden die regel pauwen zijn. Ze willen voetbalschoen, Feyenoord Sarupa voetbalschoen pauwen, Feyenoord Sarupa uniform pauwen, Feyenoord Sarupa toekomst. Papa nos zongen donan. Dat die regels. Dus bij een toernooi afvoer, zeg maar, naar de keer ding hotel die Mas Lugo, naar de voorrang riba toekomst, naar de Wadu, naar de Sali School, zeg maar, bus te Parawana, waar dan een club kon de spelen ballen naar een club, naar de bij Casco bus. Dus toekomst worden die regels, en het is dat affecta amita, como coach, dat affecta aan mentalidade também. En dan Zuid-Amerika, zeg maar, dat die ook niet. Bom mesmo saúde para bij trás, zeg maar. Para comprar voetbalschoen. Bom, met die sorry para chegar
trein setor e sorry para botar na tempo, sabe? Com como bem, sabe? Tá por problema. E esse bote mira riba veld aan, maar dat ding echt een overlevingsdrang. Kosten wat het kost, zeg maar, met 10 logra. Para me ajuda minha mama of ajuda kende, papel na Holanda, zeg maar, toen kost wel het regel, pabo, vanaf de get-go. Dus gaan die shit aí, dan je dan zijn je 3 voetbalschoenen, dan zijn je tasas. Toen kost wel het regel, para. Dus het verschil die más grande. Sim. Vamos over die camp, Feyenoord camp, que está 8 dias 12 de julho. Que conosco por Bahia? Misschien nos está eigenlijk heel simpel gezegd dat Paduna jeugdige show, een ervaring komt dat trainen naar een club professional. Uiteindelijk dus het trainen op basis die thema's, dus een thema verdedigen op eigen helft, dus worden wij aanvallen op eigen helft, dus worden val aan bij tegenstanders helft, dus worden verdedigen op tegenstanders helft. Dus in die fase denk het dia da hora partida door die dos training ori mee. Dus den cada un training lo bem é tópico de lanti, worden wij zien tips, eigenlijk tips aan chiquito, dat loha si um jongen do, spel in zich met de bisa, dus echt tactisch. Eigenlijk começa a pensar, nós estamos a futebol op bij instinto. En door die campo dat wij zien tips na of como mira coisas, como começa a pensar, of eigenlijk começar a se construir o mês, door die pensa. Door que o opicos na toen met een bala to opicos dat wordt voorgezegd. Hey, passe bala. Die kon, dus denk kan ons erbij doen. Ik ga naar hopie mas regie daarmee pala mis maak mee van oké, bom, maar passe bala pero die kon. Kiba mira, kita bedoel gedachtegang. En toen stel bij bon daarmee, hey, compliment. Maar dan daarmee zie je dat eigenlijk independiente, als dat ribe veld. Dus eigenlijk gewoon een training, een simularu riba nível, maneira ons traint er eigenlijk naar Feyenoord. En toen tips en tricks que lohas na jongen do. Dat is zeker. Então para nós tá bom claro, não tá assim, né, que é simang e tá corre três bala. No. Voetbal para nós, maar niet solamente correr trein bala, maar voetbal para nós eigenlijk daar een denksport, maar dus tour decisão que você toma riba veld, maar e passe que você faz, maar die combate passe, maar dat is een option mamion. Dus eigenlijk voetbal para nós maar dat is een denksport, zeg maar, een doelsport, zeg maar. Toekomst que você met de juiste reden daarachter, zeg maar. Dat is kamp te noemen lugar. Kam na botu lugar na Soet com Willemstad, zeg maar. Dus hier Doosveld en na nos vai doen na kamp. E tava hobby na die que data para que data? O 8 teku o 18. Aha. Okay. Então, eta Jenkaba quanto hobby você também verwacht? Kamp ta Jenkaba, nós temos aqui 45 hobby. Basta. Kude bem kamp e nós como trainers die Feyenoord também langs een paar clubs bij busca 5 jogadores. 5 jogadores conosco que não tinha potencial para bira milhão jogadores de campo para não ter chance de ir para Holanda e se não inscrever ainda sama nós quer evitar não bem campo também, dus ao acrescentar 45, pero nos vai buscar 5 muito mais na costa. Deixem 45 e você vai sacar 5 não? Não. Deixem 50. Deixem 50. Ja. Nós saca minimal 1 e maximal 2. Vamos do que para Holanda. 5 não você vai buscar. Ja. Nós vai clubs lá sama kuda treina ainda, maneja Luna, nós vai FFK by WAC, segundo da seleção trein e que boa impressão dá. Por boa que seleção trein com companhia. Mita isso se me comparar, mi tempo de seleção o estresse com o tempo com a aqui, como a mira é diferente da hoop grande. Mi tempo sabe nós estava a correr 10 veld en zo zeg maar. Ja, walk is dan estava echt bezig com bala, lo que tá mais importante eigenlijk zijn dingen leeftijdscategorie E. Dus dan acaba Corsau a dar 4, 5, 6 stap acaba vooruit. Maar simpel, de topsport na de business, er is altijd ruimte voor verbetering. Maar toekomst voorbij, maar miljoen. Maar als je dat 1% voorbij, maar miljoen zie. Maar Corsau is in ieder geval op de goede richting, in de juiste richting. Dus mijn complimenten daarvoor ook. Dank je. Is een hobby que você também scout of porque da scout você também com Holanda of lo bij Holanda. Que significa? Que coisa significa? Que pode verwachten? Eigenlijk
identificar algo hopi grande, so nou landen mis nog sting 50 scouts over heel Nederland. Scouts nang zo doelstelling tapa hasi elftal nang zeg maar mas 40 cada ai. Jongen door aki zeg maar taba ha je een chance die bij train ku echte team die Feyenoord zeg maar die zo leeftijd. Pa prueba zo mes moest er scouts na eigenlijk van hey amita mes zeg maar onje jongen door na kubo samen steer pa dritje team mami jong koe team ta awaki. Jongen door daar minimaal training dingen team zeg maar zit in oefenwedstrijd dit hij oefenwedstrijd tambe dus minimaal 4 momenten waar moest er zo mensen ilaga mieren van hey aan met de hoort thuis eigenlijk ding om jeugdteam die Feyenoord een team prof die Feyenoord. Dencho Justin por último como santa mira você mes no futuro com futebol. Quem para mim? A mim também me mes como algemeen directeur eigenlijk naar een club naar Amerika. Maar biben naar Amerika, maar een bal naar Amerika. En na maar mogelijkheid naar een goed team pa land mijn mis club eigenlijk. Kom je mis club, ik heb reporten aan het met pa jeugd naar Curaçao, so ja met een Antilliano met die Curaçao ja mi Curaçao tabati eigenlijk pa Curaçao. Chance dan kom je mis nog haya, Mike brinda eigenlijk pa jeugd die Curaçao, so nogmaals misa quanto talento tem, misa quanto potencial tem lo que kuta passando ding baseball, misa niet 100%, maar 1000% ku porco weke bala tambe. Ja, nog steeds bezig, met bezig eigenlijk hebben we een paar pone eperen nang pa mi lande club na Amerika, pasina bira directeur nang sama I have reporten nang pa talento nang die Curaçao ping Amerika of via mi voetbalschool naar Hollanda, pa nang bij Hollanda. Dus Jamie heeft er eigenlijk een driehoek die Amerika, Hollanda, Curaçao. Pa miljoen lang bij Hollanda zeg maar, en toen Jay zeg maar B-groep eigenlijk being Amerika. Ik kom in eigenlijk school ku wegbala. Pa ja, naam bier een role model pa jeugd die Curaçao zeg maar. Dus men koko amita een role model awaki. Mike brinda sam Mike tapa pa nanta met een Ronaldo pe jeugd die Curaçao. Grande, pensamento não grande, ouvi bom. Justin Abu. A mim eerlijk gezegd maar ben maar bij Hollanda puur para gewoon voetbal. So me quer vir a trainer in ieder geval die voetbal, dus hij sempre nog me quer vira. Pero uiteindelijk sempre nog eens me quer ik goes com mi paixão da, que eigenlijk weer trainer in voetbal, pero me quer assim doripone me isa riba mapa. Dus eigenlijk ik kom daar ze me doen na operindade na Curaçao back, zijn de koos dat mijn paixão. Uiteindelijk algemeen directeur a walking me notine, me quer echt daar gewoon trainer, pero still abrindo porta para qualquer mucho na Curaçao, qualquer trainer na Curaçao, op een verschillende manier. Dus uiteindelijk me po door die doen een klinica na Curaçao, door het in ieder geval contacten gelegd naar Curaçao, in Hollanda, in Amerika. Uiteindelijk moet je een team mogelijkheid of scout naar aware, moet je naar Curaçao, men koko woki toevallig die Curaçao bin laatste me kon die Feyenoord meest toevallig dat die op scout en aan ook nos bij kamp. Si het moet je kunnen scouten, echt als die bom papel, scout mensen die ze hebben van toevallig na die bister bij Curaçao kaba, dus Curaçao tinha paspoort holandês kaba, dus het is super makkelijk van. Pero door die circunstancias eigenlijk en nou logra of cosa muri, dus uiteindelijk toen is ons que logra a ook ons dat mogelijkheid, de economie eigenlijk logra ook zoveel mogelijk als coach. Door die hebben porta, hebben die zet contacten naar neer. Uiteindelijk a mim mesmo mensen dat no modo, nós abre porta, mas não mesmo que tem porta abrir. Uiteindelijk basta porta abrir, então seguindo a seguir tem porta abrir, is goed. Pas uiteindelijk tá onde nós agarrar Curaçao. Dus a missa que of gente que uiteindelijk Curaçao, su cara ora sa kata Curaçao tá luzi, men coco de baseball, tá Curaçao tá luzi que tanto beisbolero. Tá Curaçao, uiteindelijk nos esquecer para Curaçao para jeugd, uiteindelijk tem continuidade, que eigenlijk dromen. A mim daquele que o sonho é muito importante.
ando com vooral de mundo, nós sabemos aqui, é feio, é sonho tá possível, é zo dichtbij, vou inspirar hobby muito. Então, me imaginar, tem, é was ver. Quem nunca lo pensa como correto, com ooit lo bata überhaupt bij Feyenoord, überhaupt como trainer, überhaupt como jogador. Ando me imaginar, é normal como ele bota deixa e bota busca outro espaço. É bota bom, é bota malo. At least é mogelijkheid me que brinda se terug na kasau ku bota em option. Se me cap tempo de me que esforço de me assim me best me poiega caminho me que com me sonho é option T por abrir porque na nabo at least ok the ball is on your court das is não me que eigenlijk casa. Sim, me tá espera também com o acampamento é Feyenoord campo aqui lombai bem back aqui em Paris aí me tá espera com nós lo vai me tá querer com bosan trabalho com bosan esforço agora aqui nós lo vai lograr. Sim, zeker. Nou, meneer Bissaka, nos doelstelling sowieso daar zijn pa eigenlijk nos mostra een en die Feyenoord zeg maar Curaçao 10 talenten Curaçao Poort. I pa Jay zeg maar nos being vanaf aankomende seizoen eigenlijk nos being aankomende 30 jaren eigenlijk zeg maar. Dus ja. Dentro Justin contento de papa com bosan. Éxito para o acampamento outro semana e da espera que o portal final bisa ai não que vai com open so banco doce não você tá abrir a possibilidade para hopi jovem me quer que sonho de hopi jovem para a possibilidade aqui não por vai seguir mais ali de futebol também éxito na bo dentro danke abo também Justin éxito e na nossa na casa danke para seguir outro programa de Jasabra de outro semana.